zit dan aan de achteruit kijken. Ja, zo gek. Proberen. Zeg je dan? Nienke, wil jij hier nog op? Zo. Kijk, kan jij al deze? Komt wat? Hier. Even goed lucht. Weet je wat ik kan doen? Zo pijnlijk hoor. Vooruit gaan. Ik ga. Dat is cool. Vooruit is makkelijk. Ik kan hem zelf niet. Kan je niet.